Mijn goudvis is vanmiddag overleden, dus ik kan echt niet komen werken, sorry. Ja, je komt heel geloofwaardig over. Ik denk dat ik niet weet dat ik hier geen Lisa ben. Hoi, ik ben Bo. Superleuk dat jij weer kijkt naar een nieuwe video op mijn kanaal. Vandaag ga ik iets doen wat ik de laatste dagen best wel veel voorbij is gekomen op YouTube. En het is een soort van prank call. Ik ga vandaag bedrijven opbellen waar ik helemaal niet werk. En hier ga ik me dan ziek melden. En iedereen weet dat dit gewoon voor verwarring gaat zorgen bij het bedrijf. Want ik ga beweren dat ik daar werk, hoe dan ook. En hun gaan gewoon op hun lijstje zien dat ik daar helemaal niet werk. Dus het wordt echt een mooie discussie. Dit wordt gewoon geweldig. Om het nog iets extremer en specialer te maken, heb ik jullie op Instagram gevraagd om daar zulke gek mogelijke redenen achter te laten waarom ik mij zou moeten ziek melden. Dus ik meld me niet ziek omdat ik ziek ben. Nee, ik heb een andere goede reden. Er zijn superveel leuke redenen binnengekomen en hiervan heb ik er 3 uitgekozen. Misschien ga ik er nog een paar extra doen, ik heb geen idee, want ik weet natuurlijk niet hoe lang elk telefoongesprek duurt. Voordat we gaan beginnen wil ik nog zeker weten even zeggen dat ik dit niet zelf bedacht heb, maar dat ik dit bij een paar andere YouTubers heb gezien. Dus ga niet in de reacties comment van je hebt dit van die of die nagedaan, want het wordt steeds meer gedaan op YouTube, omdat ik denk dat dit een soort van nieuwe trend gaat worden. Dan wil ik jullie vragen zeker weten een duimpje omhoog te doen, hieronder te abonneren en let's get started! Oké, ik ga als eerste McDonald's opbellen en ik ga hier vertellen dat ik me ziek ga melden omdat ik ben aangevallen door mijn eyeliner. Ja, het is best een raar reden, maar we gaan gewoon bellen. Ik heet trouwens Lisa, omdat Lisa best wel een naam is dat veel voorkomt. En dan heb je ook meer kans dat ze het geloven. Dus we gaan gewoon eentje aanklikken en we gaan bellen. McDonald's Centrum. Goedemiddag, u spreekt met Lisa. Ik wilde mij graag ziek melden voor vanmiddag. Met Lisa zeg je? Ja. Even kijken. Hoe lang werk jij hier dan? Ik denk net 2 weken. Ik werk nog niet zo lang bij jullie. Want ik verwacht jou ook helemaal niet. Maar ik heb vorige week een telefoontje gekregen dat ik deze week moest werken van 3 tot sluit. Even kijken. Want het is zeg maar zo, want vanochtend wou ik dus mijn eyeliner doen en ik ben zeg maar een soort van aangevallen door mijn eyeliner. Het klinkt misschien heel raar, maar ik kan dus echt niet komen werken. Ja, het enige is, je hebt mazzel, want ik heb jou nergens staan, dus dan ben je inderdaad vrij. Ik ga even kijken of ik je verder in de map wel tegenkom. Oké. Dat ze je misschien verkeerd hebben doorgegeven. Wat het in ieder geval is, stel je stond er wel op, dan was je te laat met ziek melden, want dat moet tussen 7 en 9 uur 's ochtends. Oké, maar ik kan er toch niks aan doen, want ik heb vanochtend 10 uur make-up gedaan, toen ben ik aangevallen, dus dan... Ja, maar het is nu 2:15. Dan had je me toch meteen moeten bellen. Ja, maar ik moest een beetje voorbij komen, zeg maar. Dat is zeg maar een beetje een ding. Ja, oké, maar dat is gewoon even de regel van McDonald's, is gewoon 's ochtends bellen in verband met het regelen van vervanging. Kijk, je hebt nu sowieso mazzel, want ik verwacht je ook niet. Ik zou even kijken of je wel in je systeem staat. Dus voor vandaag heb je geen zorgen. Oké. En is je achteraan? Ja. Oké, je staat nog op inactief. Geen idee waarom, maar dat laat ik maar zo. Ik ga dan even opschrijven waarom ik niet weet wie jij bent en wanneer je moet werken enzovoort. Misschien dat hij daar nog wat mee moet regelen. Ja, want het is best wel raar namelijk, want ik ben gewoon gebeld vorige week. Weet je nog door wie? Ik heb echt geen idee, sorry. Oké. Ja, dan, het is misschien dan de bedoeling geweest dat je vandaag training zou krijgen. Dat zou kunnen, want dan word je gewoon opgeschreven. Ken jij een afspraak met Lisa? Ja, je hebt nog niet gewerkt hier, hè? Nee. Je hebt alleen aangenomen. Ja. En heb je wel al training gehad of zo in zo'n welkomstding? Nee, dat ook allemaal nog niet. Er zou ik nog over gebeld of gemaild worden. Ja, maar ik dacht dit jaar wel. Ja, ze is 2 weken geleden gebeld, maar ze durft niet meer te zeggen door wie. Zeg maar aan iets. Het zou oprecht wel kunnen, volgens mij. Ja, het ligt me wel eens voorbij, maar ik durf het niet met 100% zekerheid te zeggen. Dat kan kloppen. Ja, ik ga het hier in ieder geval even uitzoeken wat er nou verkeerd is gegaan. Maak je geen zorgen, vandaag ben ik lekker thuis. Ja. Ik ga jou dan denk ik terug laten bellen door... Dat is goed. Voor mij. Die gaat dan met jou een afspraak maken wanneer die je eerste training wil gaan geven. Oké, dank u wel. Nou, dan geniet nog even lekker van je vrijheid. Ja, dank u wel. Doei doei. Oké, doei doei.
op een gegeven moment vroeg hij zo van, ja, jij bent toch Lisa die niet? Dus ik zo, ja, maar dat ben ik helemaal niet. Dus aankomende week wordt er iemand teruggebeld. Oh my lord. Oeh. Het was zo raar. En ook helemaal aan al die mensen vragen, ja, heb jij haar toevallig gebeld? Oké, we gaan snel door naar de volgende. Let's go. Oké, ik ga dus nu de Jumbo bellen. En mijn reden voor dat ik me ziek meld vandaag is... Mijn mier viert vandaag zijn verjaardag. Dus ik heb een mier en die viert vandaag zijn verjaardag. Heel raar. We gaan naar de Jumbo bellen. So, let's go. Goedemiddag, Jumbo. Goedemiddag. Hallo, ik spreek met Lisa. Ik wilde mij voor vandaag ziek melden. Waarom word ik opgehangen? Wil, waarom word ik opgehangen? Hè? Je moet denken voor. Hallo, ik spreek met Lisa. Ik wilde mij voor vandaag ziek melden. Lisa? Ja. En voor welke afdeling is het? Veelploeg. Hoe laat moest je werken? Ik moest om 3 uur werken en dan tot sluit. Maar ik kan niet komen werken, want ik heb een jaar geleden zeg maar een mier gekocht. Klinkt misschien heel raar en die is vandaag jarig. Dus ik moet dat soort van vieren. Dus ik kan eigenlijk echt niet komen werken. Is goed. Van de veelploeg. Wat is je nummer? Mijn nummer? Ja, dan kan ik terugbellen. Oké, want kan ik niet direct nu worden doorverbonden? Want ik moet zo meteen namelijk weg en dan heb ik niet echt de gelegenheid meer om op te nemen. Ik zal even erbij halen. Is goed. Oké, ik ben echt al een half minuut aan het wachten of zo. Ik hoor ze gewoon praten over mij. Over mijn nieren. Hallo, u spreekt met Lisa. Ik wilde mij voor vandaag ziek melden. Lisa? Ja. Wacht even, ken ik jou of? Nou, ik werk 2 weken bij jullie in de veelploeg. Dus nog niet heel erg lang, dus ik heb geen idee of u mij kent. Oké, je werkt normaal gesproken op dinsdag, toch? Wat zei u? Dinsdag, je werkt op dinsdag, toch? Ja, maar ik werd gebeld dat ik vandaag ook moest werken, van 3 tot sluit. Oké, en ik ben ziek. Nou, ik ben niet ziek, maar het is zeg maar een ding. Ik heb een jaar geleden een soort van mierenterritorium gekocht en zeg maar, er is wat overleden. Dus ik moet daar vandaag een soort van, ik moet dat allemaal vieren en zo, want ze zijn jarig. Dus dan, ja, het klinkt misschien heel raar, maar het is voor mij best wel belangrijk. Dus ik kan eigenlijk niet komen werken. Oké, is goed. Oké, dus heb ik me dan bij deze gewoon afgemeld? Is goed. Oké, dank u wel. Ja, alsjeblieft. Doei, doei. Oké, ik denk dat ze me gewoon een soort van door hadden, omdat ze dachten, ja weet je, ik meld je gewoon ziek. Maar serieus, je gaat toch niet iemand ziek melden, omdat zijn mieren jarig zijn. En op een gegeven moment versprak ik me of zo, versprak even dat ze dood waren, dat is helemaal niet zo. Maar ik praat er gewoon overheen. Hij gaf geen fuck wat ik deed. Oké, we gaan de laatste bellen. Let's go. Oké, tot slot ga ik de Albert Heijn bellen en ik ga hier bellen met de reden dat ik niet kan komen werken, omdat... mijn goudvis verdronken is. Het is echt raar. Maar oké, we gaan gewoon bellen. Ik ga bellen naar de Albert Heijn XL. Want daar werken vast heel veel mensen. Let's go. Goedemiddag. Goedemiddag, ik spreek met Lisa. Ik wilde mij graag ziek melden voor vanmiddag. Want ik moest vanmiddag werken. Ja, van welke afdeling werk je? De veelploeg. Oh, veelploeg. Oké, dan verbind ik even door met de teammeiden van de veelploeg. Is goed, dank u wel. Goedemiddag, ik spreek met Lisa. Ik wilde mij graag voor vanmiddag ziek melden, want ik moest werken. Welke afdeling? Veelploeg. Van vanmiddag? Ja, van 3 tot sluit. Dan ga ik even checken. Is goed. Lisa. Want het ding is, maar ik kan niet komen werken, want ik was best wel gehecht aan mijn vissen en mijn goudvis is vanmiddag overleden, dus ik kan echt niet komen werken, sorry. Ja, je komt heel geloofwaardig over en ik denk dat ik niet weet dat ik hier geen Lisa werk natuurlijk. Ik werk gewoon bij jullie, hoor. Sluit die telefoon niet, joh. Wat doe je zo kinderachtig, man? Verdienende kinderen, man. Hoezo? Ik werk gewoon bij jullie. Oei, joh. Wordt helemaal boos op mij? Nou. Spijt me. Sorry. Rustig. Chillen. Dan was dit alweer de video en ik hoop zeker weten dat je het leuk vond. Vond je dit leuk, doe zeker weten een duimpje omhoog. Wil je hiervan een deel 2, laat het hieronder even weten. En laat dan ook eventuele redenen weten waarom ik mij zou moeten ziek melden. Ik wil je heel erg bedanken voor het kijken. Vergeet natuurlijk niet op mij te abonneren. En tot de volgende keer. Doei doei!